Oei, oei, oei. Opzie, opzie, opzie. Gaat weg, gaat weg, gaat weg. Ik heb pas ongelooflijke pech. Opzie, opzie, opzie. Want ik ben haast te laat. En heb nog lang niet alles bij mekaar. Ik moet nog naar de versgroepvader Scheerlings. En heel zeker naar het Kroetvaart. Kroetvaart. Het is potverdorie. Het is potverdorie haast te laat. Het weekend is al weg en laten we het hopen, dan mogen ik met mijn vrouwke aan naar bed. Maar moet nog hebben dinger, voordat we gaan slapen, je weet wel van die dinger voor in bed. Ik moet nog naar de versgroepvader Scheerlings en heel zeker naar het Kroetvaart. Kroetvaart, het is potverdorie, het is potverdorie als te laat. Opzie, opzie, opzie. Gaat weg, gaat weg, gaat weg. Ik heb pas ongelooflijke pech. Opzie, opzie, opzie. Want ik ben haast te laat. En heb nog lang niet alles bij mekaar. Ik moet nog naar de versgroepvader Scheerlings. En heel zeker naar het Kroetvaart. Kroetvaart. Het is potverdorie. Het is potverdorie. 4 uur geweest. Nee, ik heb het 4 voor 4. Kunnen we dat ding beter wegkwakken? Te laat. Maar de Neda is tot 4 voor op. Opzie, opzie, opzie. Opzie, opzie, opzie. Gaat weg, gaat weg, gaat weg. Ik heb pas ongelooflijke pech. Opzie, opzie, opzie. Want ik ben haast te laat. En heb nog lang niet alles bij mekaar. Het Kroetvaart is gesloten, daarom ga ik nou nog even naar de Neda. Neda. Het is potverdorie, het is potverdorie. Jongens, stop. Die dingen hebben ze er toch niet? En een andere keer misschien.